De spottersbult bij Marsum stier van de moment titel vol. Kom van de morgen maar liefst 50 jachtvliegtuigen de loft in. Net alleen de Nederlandse F-sections, maar ook Amerikaanse F-15's en Duitse Eurofighters. Een leefhouwer wil soms net missen. Nou, ik ben zelf voor de Eurofighter, dus dat is toch wel iets wat ik vind ik wel leuk toestel. Dus ik zorg een beetje af van F-16, dus dat heb ik al zo lang gehad, dus ik wil nog eens een keer wat oors. Ja, ich finde sie sehr faszinierend. Das ist so, es geht immer durch den ganzen Körper, wenn die starten. Das ist so richtig schön. Schönes Gefühl. Om verkeerschaos te voorkomen, wie er een speciaal parkeerterrein voor de spotters inrichten. Het is juist hartstikke druk. En het komt natuurlijk ook door het fantastische warme oostenwind. Dan is het je feest, kermis, zeggen we dan. Nee, ik heb er eigenlijk niks van, maar als het binnenkomt, dan heb ik wel even een steen te zien van, oh, wat geweldig. Ja. Een internationale oefening bezit ik een soort decibels. Je hoort vooral aan de Jelsome kant. De commissie Loertzender van de Vleerbasis houdt het scherp in de gaten. Dit soort plakken mat ongeveer een 104 decibel als maximum. Dan houdt het in, dan hebben ze de naverbrander boven de startbaan uitdienen. En dan hebben ze gewoon vol vermogen. Dan zit je hier om erbij bij een F-16 op 104, een F-18, een F-15. Die zal wat loerder zitten, die zal wel op 100. De Amerikaanse dagstellen. Ja. En de Eurofighter, die zal wel wat loerder zitten, die zullen wel om erbij de 110 zitten. Maar als het 132 is, dat wij de vorige keer in 2012 meten, nou, dan weten we, dan is er iets aan de hand, dan broeken ze gewoon de naverbrander. Het loerste tarstel bejoert een Duitse Eurofighter met 112,7 decibel. Een nog loerder uitzitter is lastig uit te sluiten, want in 10 dagen tijd worden er maar elkaar 2000 vluchten uitvierd. Er zullen 50 per keer ongeveer de loft in gaan. Dus dat is wel 200 vliegbewegingen per dag. En dat is dus in 2 weken tijd meer dan 2000. Dat is toch te bot. Het parkeren wie aan de Jelsome kant minder goed regelen. De politie moest hier dan ik even optreden.